Ja. Maar juist dan omgekeerd. Wat denkst u van Limburgers, dat had je er nooit mogen maken, want wie komt er op dit kostje? Ja, dat heb ik eigenlijk met niks. Wat is dat? Niks, dat is een Niet teier. lekker. Dat is leeg. En als ze er een half van pakt, dan proeft ze niks. Dat is lekker in combinatie met gebakken log. Nee, ja, ik vind niks echt vies. Dus En daarom is het niet. en daarom eigenlijk niks. Niet. Ja. Makes Maar sense. hoeveel nikken kent u dan? Nou, als de telefoon even erbij pakken. Dat is niet niks. Dat is niks. Nee, ik heb dat niet met een bepaald gerecht dat ik denk van, zeker niet met Limburgse etenswaar, zal ik maar zeggen. Van dat hij is niet over maken, of dat hij is niet over verzinnen, of wat dan ook. Er is niks bij dat ik echt vies vind. Ik zei nooit met niks zeggen. Maar nee, niks. Ja, oké. Ik vind niks vies. Ja, dus godverdomme. Ja, nee, nu gaat het helemaal mis.